Alin gaat over twee jongens die voor het eerst hun dorp verlaten in Turkije en in de buurt van Antalya in een all-in resort beginnen te werken. Een all-in resort is voor mij eigenlijk een soort van microcosmos voor de maatschappij waarin we vandaag de dag leven. Dat zijn eigenlijk mijn amateur-antropologen en samen met hen ontdekken we de wereld zoals het is vandaag. Ismail die heeft zoiets van, wij komen niet rond, ik moet ook werken. Ik ga toch niet studeren, dus laat mij gewoon werken en geld verdienen en dan mijn ouders sturen, zodat mijn jongere broers en zusters wel kunnen studeren. Dus zijn droom is eigenlijk gewoon dat zijn familie goed kan rondkomen. Hakan, die heeft wel echt een droom en zijn droom is om naar Amerika te gaan en om daar een film te maken. Het enige is, hij heeft een soort van social anxiety disorder en hij denkt van, goh, ik ga mij er gewoon proberen over te zetten in zo'n resort, ga ik Engels leren en ga ik over mijn sociale fobie heen geraken. Ismail is iemand die opkijkt naar het Westen, die een heel positief beeld heeft over het Westen. Dat heb en vooral had ik ook, in die zin dat als ik hier in België ben, ben ik blij dat ik hier ben. Een mensenleven is veel meer waard in een land als België dan in Turkije. Vrije meningsuiting gaat net iets gemakkelijker in België dan in Turkije. Dus er zijn verschillende aspecten, sociale welvaartsstaat, dat ik denk van, goh, goed dat ik hier ben. En goed dat mijn grootvader destijds die stap heeft gezet om naar België te komen. Dat is de Ismail in mij. Maar er is ook een heel grote Hakan in mij. Hakan worstelt met zijn persona van klein onderdeel van een machine. En met het feit dat niemand hem ziet zoals hij echt is. Met de toeristen wil hij heel graag praten over Dostoevsky en Gogol. Maar dat lukt niet, want iedereen ziet hem gewoon als iemand die hen zo hard mogelijk moet duwen, zodat ze heel goed van die glijbaan kunnen afschuiven. Dat is nefast voor de kwaliteit van zijn leven en dat herken ik ook heel hard. Ik wil ook praten over Nietzsche, maar ik krijg dan zo die vragen als van, zeg, wat is eigenlijk het verschil tussen pita en shawarma? Of zeg, wat is er dan allemaal aan toe in Turkije? Dat ik zoiets heb van, allee man, ik serieus. Wat is het volgende voor jou? Twee nieuwe documentaires die in de stijger staan. Ik ben daarmee bezig. Maar ik heb ook, dat wil ik ook zeggen, ik heb de award voor beste documentaire gewonnen in Antalya. Dat is het grootste filmfestival van Turkije. Ik sta dus tegenwoordig zo in een soort van erelijst samen met helden van mij, zoals Yılmaz Güney, die ook daar awards hebben gewonnen. Heb je zelf dingen gezien afgelopen week hier? La Civil heb ik gezien van Theodora. Die vond ik heel goed. Waiting for August, dat is eigenlijk de documentaire van Theodora. Anna Mihai, die ik heel goed vond. En dat was voor mij ook een soort van hoe het echt moet, een goede documentaire maken. En ik heb bijvoorbeeld voor All In ook samengewerkt met de DOP van Waiting for August. Zij is eigenlijk van het idee van een documentaire naar fictie gegaan. Ja. Is dat voor jou een optie? Ik hou niet zo van dat onderscheid tussen documentaire en fictie. Als je mijn film ziet, dan op een festival stond er nergens in een boekje dat het een documentaire was. De eerste vragen waren van, maar dit was toch fictie? Of nee, dit was documentaire. Documentairemaker, filmmaker. Ik beschouw mezelf als een filmmaker en ik werk met echte mensen en echte levens. Cinema.